Jullie willen het ergens over gaan hebben. Ja, ik wil het even... Het lijkt nog ver weg, maar ik wil het even heel kort gaan hebben over de Vierdaagse. De Vierdaagse. De hele week op GL8, de Wiegense Omroep en RN7. Dat mag echt niet, dit, maar vertel. Dit komt echt uit de diepste archieven van RN7. De krochten van RN7. Ja, beneden in de kelder. En dan achter dat ene deurtje waar je nooit mag komen, zeg maar. Ja, precies. Maar daar komen we nou toch even. Ja, spannend. Nee, wat ik me afvroeg, Rick, hè? Vertel. Kijk, de mensen die jou kennen, zullen jou waarschijnlijk voornamelijk kennen van de aanloop. Want natuurlijk het programma in aanloop naar de Vierdaagse. Ja, zeker weten. We hebben daar tot nu toe 2 seizoenen van gemaakt. Ja. Eentje in 2016 en eentje vorig jaar, in 2019. Dat was leuk, hè? Dat was hartstikke leuk. Maar wat ik me afvraag, duurt het dan tot 2022 voordat er een nieuw seizoen komt? Of dat zou zomaar eens kunnen. Of kunnen we misschien dit jaar iets verwachten? Ja, dat moeten we het eigenlijk even een keer goed over hebben, hè? Eigenlijk. Ja. Oh, er ligt nog helemaal niks op tafel. Nou, er ligt genoeg op tafel. Ja, er ligt genoeg op tafel. Ja, maar dat gaat dan over contractonderhandelingen en zo. En, nou, weet je wat het ding is? Kijk, ik vind zo'n programma als De Aanloop... het gaat dus over mensen die zich voorbereiden op die Vierdaagse. En dan het liefst niet de lopers. Want ja, iedereen heeft het altijd al over de lopers. Ja. Maar er moeten wel genoeg te vinden zijn. Ja, klopt. Er moeten wel met nieuwe... Dus ja, er zijn op zich wel wat dingen. We zijn nog nooit op een Vierdaagse camping geweest, bijvoorbeeld. Nee. Ik heb het gevoel dat er wel een klein deurtje open staat. Ja, denk je dat? Ja, oh ja. Ho even. Oké. Stop de muziek. Dit is gewoon, jij gaat mij nu gewoon live op de radio vragen. Hey, gaan we dat nog doen? Dat heb ik net gedaan. Ja, we moeten. En wat is daarop uw antwoord, meneer Wijgen? Ja, ik wil gewoon kijken hoe ver die deur open staat en of die open staat. Nou, we kunnen naar de deur kijken. We kunnen wel even de deur openzetten hier. Maar staat de deur open dan? Ja. Volgens mij staat hij op een klein kiertje. Hij staat, dat is wel super gaaf om te doen. Ja, doe jij, Mikkel gaat ondertussen even fysiek de deur op een kiertje zetten. Ja, ik vind het leuk. De deur staat nu op een kiertje. Ja. Nog zoiets of iets dicht, meer dicht? Nee, ik val kou zo, doe me dicht. Zoiets, toch? Maar in ieder geval... Het was wel super gaaf om te doen. Nou, weet je wat? Dan doen we het zo. Als je benieuwd bent naar wat de aanloop is, als je het niet kent... ga vooral even naar YouTube RN7 online en zoek op de aanloop. Het zijn hartstikke leuke afleveringen die we moeten wij misschien ook hebben. Even doen. Dat je dan zeg maar weer dat gevoel dat je denkt... ja, dat is toch leuk. Nou, weet je wat we doen om het gevoel terug te krijgen? Nou? We gaan de liedermuziek even draaien van My Baby. Uprising. Oeh.